Vandaag zijn we in Heer, Maastricht, waar de samenspelgroep meteen na school muziek maakt. Dus zodra ze sjaal uit is, verzamelen we op het speciaal plekje, dus dat we er ook echt allemaal samen staan. En dan lopen we gezamenlijk naar de wand. En daar wacht Mark en Anastasia, die wachten de kinderen erop. En dan gaan we samen naar binnen en dan gaan ze uitpakken. En als Anastasia deed zijn woordje, wat ze gaan doen. En dan is mijn taak eigenlijk verbracht. Je bent net uit school en hoe moet ze al muziek gaan maken? Ja. Wie is er de beste niet meug van school nu? Nee, ik ben druk. Wat we dus zien vandaag, zien een aantal leerlingen van basisschool De Vlinderboom, onze buren bij aan de wand. En die maken eigenlijk onderdeel uit van het scholenproject dat we harmonie en muziek en uitvoering samen met De Vlinderboom doen. Anastasia, dat is dus de muziekdocente en Anastasia is eigenlijk Grieks. En ze spreekt Engels met de kinderen, maar de kinderen zien tegenwoordig zo in met Engels in verband met TikTok en noem maar op allemaal. Dus de kinderen kennen echt wel overweg met Anastasia. En ze probeert natuurlijk ook Nederlands praten. En als het niet weet, dan kijkt ze met een oog naar Mark. En Mark weet dan precies wat de bedoeling is. En die vertaalt het dan even naar de kinderen. What's special about this is that you see, let's say clarinet has the melody, yeah? And then trumpet. For now we have also a clarinet challenge. Let's try. Rachel. We doen dit scholenproject nu 2 jaar. Dus we zien eigenlijk, zal maar zeggen, nu de kinderen die nu in de samenspelgroep zitten, dat is eigenlijk soms de eerste lichting. En we hebben dus ook al een tweede scholenproject gehad. Die kinderen die zien we nu langs inmiddels gaat privélessen eigenlijk aan het bijspijkeren, zodat ze weer kunnen aansluiten bij de huidige samenspelgroep. En onze intentie is om dit gewoon voor te zetten en dan gewoon een mooi goed orkest met leerlingen te vormen. En deze kinderen hebben dus een basisopleiding gehad van 10 weken les op school. En vervolgens zien ze bij de harmonieboe ze nu onder leiding van Anastasia zich verder bekwamen in het maken van muziek. Dat was een lange tour. Ja, zo gaat. Ja, Joep, het is dinsdagmiddag. Je bent net van school en er staat meteen samenspelles. Ja. Waarom? Omdat we allemaal muziek heel erg leuk vinden. En omdat we dat leuk vinden om dat samen te doen. Want samen is leuker dan alleen. Ja, want dan huren ze ook wat andere kinderen spelen. En dan huren ze ook van, Veer kan dus daarop aanpassen en Geer kan dus hij op aanpassen. Wat is nu de belangrijkste taak van de commissie? Ik denk dat voor ons heel belangrijk is muziek aandacht onder de jeugd te geven. En de mogelijkheid te bieden om de jeugd om kennis te maken met muziek. Zo laagdrempelig mogelijk. En ook de kinderen gewoon te verbinden met z'n allen. Het is bewust gekozen om dat meteen naar school te doen en dus ook weg van de school. Ja, zeker bewust na school, want dan zitten ze toch nog in een bepaald ritme van de school. Hè? En dan, anders zijn ze zo kwijt. Hè? Dan is het voetballen, judo, zwemmen, noem maar op. En deze kinderen die kiezen ervoor om meteen naar school dan heen naartoe te komen en dat werkt prima. We voorzien dus, volgens mij is dat al dik jaar geleden. Dat voorzien begonnen met Music Kids. Daar hebben we allemaal de keuze gekregen uit 3 instrumenten. De trompet, de klarinet en de trommel. En dan heb ik toch voor klarinet gekozen, omdat ik dat al best wel zeker dikke 3 jaar wel een heel schoon instrument vind. Dus daarom heb ik ervoor gekozen. Weer zoeken natuurlijk nog meer de verbinding met de school. Dus ik kan me ook voorstellen dat als deze groep wat verder is, dat ze dan ook een concertje op school gaan doen. Bijvoorbeeld Boedorsten misschien ook weer kinderenthousiasmeers om bij de volgende groep die we ongetwijfeld weer gaan krijgen om aan te sluiten. Dus die verbinding mag er wel komen, maar dan moest dat ook niemand door de strot willen doen. Dat moet ook een beetje organisch verlopen. Hier vooruit gaat vooruit, maar nooit verloren. Dat is volgens mij een quote ook, hè? Dat is ons huislied. Ja.
Kun je dat ook zingen? En eer vooruit gaat nooit verloren. En eer vooruit staat bovenaan. Ik heb ooit geprobeerd blokfluit te gaan leren en dat is nou, doordat ik geleerd had dat er bij de noot ook een streepje aan de bovenkant kon zien. Toen heb ik het opgegeven. De moet ze toch wel leuk vinden, want als ze het niet leuk vindt, dan hebben ze er weinig aan. Want ik vind het leuk. Ja. Oefent ze ook elke dag toe? Elke dag minstens 2 dikke oren. Dus, want ik doe zoveel dat papa en mam zelfs moeten zeggen van en nu is het even genoeg, Joep, nu is het even sloes.